Kan ik bijvoorbeeld vertellen, hadden we hier 900 jaar geleden gevaren, hadden we op zout water gevaren. Leeuwarden is namelijk ontstaan aan de Middelzee. Het is een club mannen, vrijwilligers zoals je zei. En 60 plus gehaald is heel erg hoog. Dus sommigen die zijn 70 geweest. Wij binnen eigenlijk allemaal skipper en gids. Dus we varen altijd met z'n tweeën. Dus altijd één skipper en één gids. De skipper is de baas aan boord. Dus Henk moeten we even een beetje koesteren. En normaal gesproken willen ze nooit luisteren. En nu moeten ze wel. De skipper is de baas aan boord. De gids die vertelt het verhaal. En als we bij wijze van spreken 4 uur achter elkaar varen, wat dus heel gebruikelijk is op het ogenblik met het mooie weer en met die drukte, dan is het natuurlijk waardeloos om 4 uur achter elkaar te praten. Want dan heeft de hele blaad op de tong. En er is voor de skipper ook niks aan. Dus dan gaan we wisselen. Tennismaatje die was penningmeester van deze club. Die zei van, als je kunt tennissen kun je ook praanvaren. Dus we doen hè. Het leukste is natuurlijk aan de reacties van het publiek van hoe reageren ze. Je vertelt niet altijd de waarheid hè. Nee? Om het leuk te maken moet je natuurlijk ook af en toe eens even bezijden de waarheid iets vertellen. Een beetje zwetsen. Een beetje zwetsen, ja, daar komt het eigenlijk wel op neer. Ik heb collega's die hier bijvoorbeeld vertellen dat hier het vierleppen is uitgevonden. Want daar de herensociëteit en daar het luxe bordeel. Ja, weet je wat ook wel heel erg leuk is? Als je van die vrijgezellenpartijen hebt, dan wordt er altijd wel de nodige drank meegenomen en zo. En dat weten ze dan ook wel op te maken. Maar wij hebben geen sanitaire voorzieningen natuurlijk. Vaak stoppen we dan even in zo'n pijp en dan geven ze even de gelegenheid. Dus dat hadden we hier, heb ik dat ook een keer. En ik zei nou oké, ik stop hier in die pijp. En dan, 4 van die mannen gingen overboord. Nou, prompt komt er dan natuurlijk zo'n huurschip aan met allemaal vrouwen. Dus ja, wat moet je dan hè, op zo'n moment? Multifunctioneel gebouw geweest, heeft er alles ingezeten. Ooit zat bovenin een oud-katholieke kerk. Heel vroeger zat daar de brandweer onderin. Je beleeft ook de stad hè. Je weet wat het te koop is als je regelmatig vaart. Je vaart wel steeds dezelfde route, maar er is steeds weer wat anders te zien. Het is leuk werk, het is hartstikke leuk werk. Ik kan het iedereen aanraden. Ja, ze kunnen zich nog opgeven? Ja hoor, ja. En wij zouden het heel erg leuk vinden als ook nog eens een vrouw zich ging melden. Ja, toch wel hè? Ja, dat moeten we toch een keer hebben. Ja, en waarom niet? Dit gaat toch prima? Ja, en een vrouw die kan dit net zo goed doen. Die kan hetzelfde verhaaltje over Leeuwarden vertellen. En die kan er misschien nog wat leukere accenten aan leggen. Want ja, wij mannen maken toch altijd een beetje dezelfde obligate grapjes. En een vrouw doet dat vast heel anders. Ja, ik zou een oproep willen doen aan de dames om zich te melden eigenlijk. Ja,